ik aan het zoenen? Nou, de meiden dan, hè? De meiden. Ja, want je nieuwe plaat die gaat over kusjes. Ja, inderdaad. Ja. Dus ja, geweldig. Nou, het is natuurlijk moeilijk om een nummer 1 hit te evenaren. Dat blijft natuurlijk moeilijk. Het is een bijzonder leuke hit geworden. Iedereen heeft het heel erg leuk opgepakt. En ja, het was de bedoeling om eind juli dit uit te krijgen. En dat is ook eindelijk wel gelukt. Dus geweldig. Zonder meer heb ik natuurlijk een album met 12 fantastische nummers uit. Die een tijdje in de winkel ligt. En er staan natuurlijk al prachtige songs op. En natuurlijk al wat meer diepgang dan Toverbal. Ik ben heel trots op alle nummers, dus ik kan nou niet echt per se zeggen van ja, dat vind ik echt te gaaf. Ja, maar dat vind ik zo'n cliché antwoord. Je moet even een keuze maken. Wat vind je nou zelf het leukste liedje? Nou, Mama ben ik enorm trots op. Op mijn ouders en mijn vrienden ben ik heel mooi. Ik vind Accordeon vind ik heel mooi. Ja, zo zijn er nog meer nummers. Ja, ik vind het gewoon, ja, ik ben er gewoon heel blij mee. Welke zou je niet aan mensen willen laten horen? Geen één. Geen één. Ik ben iemand die wel achter mijn ding staat en wat ik doe. En uiteindelijk is dat heel goed uitgepakt. Dat staat wel voorop.